8ste mijltyd van 'n 7.97 en hy voltooi die kwartmijltyd van 'n 11.908, speed 196.8. Time there of 11.908, speed 196.8. Gastig op pad, 8ste mijl, 7.8. En voltooi die kwartmijltyd van 11.817, speed 202.3. Time there 11.817, speed 202.3. Zijn actie was nou 10.32, 8ste mijl. Gaan het weer een tijd van 7.7. En voltooi die kwartmijl in een tijd van 11.644. Sy vinnigste vir die dag ook in een speed van 201.3. His best time for the day recorded so far 11.644, speed 201.3.